Minister van Justitie en Politie, Kenneth Amoksi, heeft op zaterdag 2 januari tijdens de eerste COVID-19 persconferentie aangegeven dat er in de maand december vele aanhoudingen zijn gedaan tegen overtreders van de COVID-19 maatregelen. Er zijn meer dan 50 boetes opgelegd aan personen die de protocollen niet in acht namen. Overtreders die de COVID-19-boete niet binnen 7 dagen kunnen voldoen, kunnen onder andere maatregelen in het verschiet zien. 730 mensen opgebracht, 464 personen gecontroleerd, 2574 voertuigen gecontroleerd, 1194 controles bij bruggen, 1232 mensen huiswaarts gedirigeerd en 23 mensen bekeurd. Dat is voor wat Paramaribo betreft. Paramaribo Noordoost, 129 meldingen met betrekking tot feestjes, dat was 70. Geen mondkap, 2 mensen, 18 bedrijvenprotocollen overtreden, 4 caféprotocollen overtreden, 2 busprotocollen overtreden, 28 mensen ten aanzien van samenscholingsverbod, 2 suspect gevallen geïdentificeerd en overgedragen en ook 3 quarantaine overtredingen. Amoksi geeft verder aan dat de maatregelen tegen overtreders verscherpt zullen worden en dat de brigade uitgebreid zal worden. Er zal niet geschroomd worden om boetes op te leggen aan personen die zich opzettelijk niet houden aan de COVID-19-maatregelen. Ten aanzien van de handhaving de komende tijden, we gaan inderdaad naar een aanscherping. En we gaan sowieso uitbreiden met het instellen van een COVID-brigade. En dat is de werkzaamheden bijvoorbeeld van het clusterteam. Die gaan over in de werkzaamheden die gemanaged zal worden door de COVID-brigade. En dat dus in samenwerking met de politie ook. We gaan kijken naar de tijden waar de COVID-brigade tot hoe laat zij gaan opereren en dat de reguliere politie dan alles verder overneemt.